Isolde moet trouwen met de koning. Tristan haalt haar op. Hij is de moordenaar van haar eerdere verloofde. Om wraak te nemen op Tristan en zichzelf uit haar lijden te verlossen, vraagt ze haar dienstmeid hem beiden te vergiftigen. Maar die geeft hem een liefdesdrank. Tristan en Isolde worden smoorverliefd. Hun liefde moet echter geheim blijven. Overdag is er niets aan de hand, maar 's nachts zoeken ze elkaar op. Dan worden ze betrapt en hebben ze een probleem. Voor straf moet Tristan duelleren met Melot. Dat loopt slecht af. Isolde probeert Tristan te helpen, maar hij sterft in haar armen. Ondertussen heeft de koning over de liefdesdrank gehoord en hij besluit Tristan en Isolde te vergeven. Hij komt te laat. Isolde verenigt zichzelf met haar geliefde in de dood.